Nou, hallo lieve mensen, wat fijn om jullie weer te zien. De naam van dit filmpje is Fort Sint-Pieter. En daar staan we nu. En hierboven is een trappetje naar dat fort. Dan gaan we nou toch eens kijken. Het trappetje omhoog lopen. Prachtig. Dat is de stad Maastricht. En dit fort heet Fort Sint-Pieter. En het is in recente jaren is het een beetje gerestaureerd, zie ik. Maar daar weet ik verder eerlijk gezegd het fijne niet van. Ik weet ook niet hoe oud het is. Daar heeft een toerist zijn fiets geparkeerd. Hij maakt nu een foto van mij met de zoomlens. Bovenop het fort, daar is nog iets. Gaan we zo meteen eventjes onderzoeken. Dat is een mooie foto, ja. Dat is je. Nou, vanaf dit fort heb je een overzicht over de hele stad Maastricht. Vanaf de Sint-Pietersberg.